Joekabellen en Sjoekcomedy! Assenblogger! Zet van de kiesbaan! Dat is boffen. Boerenstoontje! En zet van de pa, de heer Frans! Wat is Frans? Met de wapenset! Ik kan er niet meer van maken. Hoe van? Oh, dat, de verlichting bedoel je? Ja. Dat is boffen. Boerenstoon t-shirtje! Kom ik me zo op die verhoren! Fucking shit! Is alvast voor straks. De Facebook berichten. Wie heeft mijn jas geleend? Het was een zwarte jas van Canada Goes. Dat is de allerduurste jas die ik had. 800 euro. En daarom heb ik hem vanavond aangedaan en in een publieke garderobe gehangen. Boerenstoon t-shirtje! Beter hè? Ja, hallo. Lekker gek doen. Lekker gek doen. Ja. Af en toe hè. Moet je echt lekker gek doen.